Jouw bijdrage aan de Nederlandse showbiz die is veel groter als producent, lijkt me. Ja, eigenlijk wel. Ja, zeker. Ja, ooit begon als zanger natuurlijk. Muzikant in een band spelen en zo gaat dat. Maar ja, op een gegeven moment de omslag gemaakt naar liedjes schrijven, het produceren. En ja, inmiddels heel veel produceren en wat minder zingen. Maar het is allemaal leuk om te doen. Allemaal geweldig. Ik ben op dit moment bezig met Thomas Bergen, André Hazes junior, Wolter Kroes, Dunja, zangeres, Belinda, nieuwe single net gedaan. Ja, en dan nog Stad en Land, Ancora. Allemaal acts die wij produceren. En ja, we doen heel veel voor heel veel Nederlandse artiesten. Eens in de zoveel tijd breng ik zelf weer een plaatje uit. En nu, ja, ik heb weer een liedje dat ik denk van ja, die moet ik denk ik zelf maar doen. Dus die breng ik uit. En ja, leuk, mooi, kijken wat er gebeurt. Altijd spannend. Hoe gaat die eten? Het is te gek. Het is te gek. Het is ook te gek.